misschien kan ik je nog herinneren dat ik vorig jaar hier heb geklaagd over bij de stand van de festival t-shirts, omdat ze die motor van mij niet houden. Nou, ik ga weer een klaag. Ik ga even kijken of diezelfde mevrouw er door is. En dan heb ik een volgende klaag en dan zal ik u dadelijk even, dat kan ik nu dan even klappen. Want even kijken. Die zijn allemaal bij tanks, maar weet ze wat de kwaliteit van die t-shirts, weet ze wat ik even wil zien. Normaal hebben ze toch t-shirts die krumpen toch in de wasje. Als ze toch even een paar keer wassen. Dan heb ik hier vorig jaar een t-shirt gekocht. Moest het in wat Pinkpop heb ik hier gekocht. Dat is alleen maar groter geworden. Dat is groter geworden. Dat is niet gekrumpen. Dat is toch een geweldige kwaliteit wat die hebben. Ja, die mevrouw die dat vorig jaar was, die is er niet meer. Krank of zwangerschapsverlof, ik weet het niet, maar ik denk, ik wil toch heel even hier een reclame maken dat dit de omgedraaide wereld is. Dat is ongelooflijk. Maar ja, goed, nu moet ik dat figuur natuurlijk houden. En hoe gaat ze dan hier, hoe kent ze gezondheid? Dus over eens, ja, ik weet niet, kom eens kijken wat voor, ik denk dat we daarachter moeten, naar de Zwaan-Klevaanlaan, of weet dat, of de Kalmaanlaan, of zo gaat. Eens kijken of ik het gezond kan eten. Ik zie een Mexican food. Durian kebab, kip, wafels, frituur, snacks. Ik moet toch eens even kijken. Hoe moet ik her? Daar, ik zie het. Daar kan we her. Churros. Nee, dat is ook niet goed voor mij. Nee. Broodworst. Lekker. Rock'n'roll. Misschien is dat gaat. Moet even kijken. Oh, dat zit er wel lekker uit, joh. Ja, ik ben kijk. Ja. Ik ben heel veel afgevallen en dan wil ik vragen of dit verantwoord eten is. Nou, ik zou het eigenlijk niet weten. Ik denk het niet. Pindasaus is niet zo goed, hè? Pindasaus is wel lekker, hè? Er zit ook suiker in, hè? Maar als we dan de camera even dicht doen en dan gewoon, ja, stiekem dan. Stiekem. Oké. Wat is? Vertel, wat is? We zijn gewoon heel enthousiast. Erg enthousiast? Ja, tuurlijk. En waarom? Oh, dat is heel leuk is. Succes ermee. Wat heb je voor actie dan? Een Jills en een pils. En een wat? Wat heb je? Een Jills en een pils. Voor wie vol? Voor 2 bonnen. Hey, dat is een actie, hè? En hoe zit je van? Door welke harmonie? We zijn voor scouting. Voor de scouting? Ja. Maken ze een weef? Hey, de achterhoofd midden. Hallo. Hey, de weef. Ja, 1, 2, 3. Die zijn niet van de scouting dan. Jeroen is gestopt. Wij? Jeroen is gestopt. Ongelooflijk. En een actie en Jeroen is gestopt. Ongelooflijk. Hier maakt zich het met. Hey, bedankt. Hey, maar dit soort wagen zo'n goed. Maar ja, dat weet ze natuurlijk niet hoe lang dat die broodjes al in de zon liggen. Hey, of ze hebben die gekuild liggen hier en dat. Maar het zit er wel zo'n goed. Kijk en dan dat fruit allemaal. Is het lekker? Ja? Is het lekker? Juice. Oh, het is wel heel erg lekker. Is het toch gezond? Ja? Kijk eens zo de etalage. Prachtig. Ja, ik denk dat het hier meer in de richting komt. Kijk eens, het zit er goed uit. Het ruikt ook goed. Kijk die mevrouw. Helemaal proeven zo. Kijk eens, zie je lekker. Wij lachen naar de camera en zeggen wat je van vindt, hè? Ja, even zeggen, hoe smaakt die? Hoe smaakt die? Super lekker. Ja? Alleen gehad, hij is heerlijk. Ja, is die lekker? Hoe heet die? Heet dat het? Ja. Ah, kijk eens aan, wat een liefde hier. Super goed, hoor. Lekker fris kruiden. Lekker, die krijgen een sticker. Je krijgt een sticker van de smaakpolitie. Oh wacht, ik mag ook een proeven. Een beetje proeven, alstublieft. Dank u wel. Cameraman. Geert, Geert dat? Wat smakelijk, hè? Dank u wel, hè. Hey, kijk, zo hoort zich dat. Limburgse gasvrij. Wat is, ja, moeten we daar een gigantische portie komen nog aan. Lekker. Bedankt, hè. You gotta go, won't stop it or you will be left here. It's
coming and it won't be asking. Got nothing when there's nobody left in your home again. Wow. Kijk eens aan, hè. Hoe heet die? Hoe heet die burger? De pulled pork cheeseburger. Sorry? De pulled pork cheeseburger. De pulled pork cheeseburger. Maar het pool, wat is het pool? Pulled pork. Pulled pork. Oh, pork! Oh, kijk eens! 12 uur lang gegaard, varkensschouder. Lekker erop. Ja, het is smul. Volgens mij, Hierna wil je niks anders meer. ik denk dat we terug moeten komen, Ja, dat Jan. En we dat hier sowieso. even moeten proeven. Ik ben bang. Ja, dan moet ik maar even zondigen vandaag, helaas. Dan moet je maar meer water drinken. En wat Sutter goed doet, en in zo'n kar. Ja, ja, ik kan eigenlijk niks eten hier. Het is allemaal, het is allemaal lekker, maar de tune weg. Ik denk dat ik naar huis riem, ik daar een boterham maak met volkoren brood en sla en magere 20 plus kaas. En dan wat terugkom. En me dadelijk het water drinken. Ik weet niet wat ze kunt gebruiken van al deze kwartjes, maar kijk maar. Ik knip er met het uit of knip er met het bij. En als het niet genoeg is, belt ze me maar en dan nummer nog gaat op. Ik ben nog even niet en morgen misschien ook nog. Dus Geert-Jan, heerlijk bedankt. Oh wacht, ik zal dich nog even... Ik zal dich nog even op de camera zetten dan, want de num zit dadelijk met het... Oh, dan ga je het kopiëren. Hey, heerlijk bedankt. Veel succes vandaag, hè, want jij moet heel hard werken. En dan tot straks of tot volgend jaar. Bedankt. Hoi.